Welkom in Marta's atelier, beste mensen, waar ik het vandaag zal hebben over het tekenen van handen. Wanneer je nu een hand bekijkt, wat zit er onder de huid? Wel, in eerste instantie heb je natuurlijk de handbeentjes. Hier aan de basis krijg je de handwortelbeentjes. Dan heb je hier de middenhandsbeentjes. 4 voor de vingers, eentje voor de duim. Elke vinger heeft 3 vingerkootjes. Uitgenomen de duim heeft er 2. Aangezien de handwortelbeentjes niet allemaal dezelfde grootte hebben, krijg je hier deze draaiende beweging. Ook hier in deze vingers, hier waar deze gewrichtjes samenkomen. En natuurlijk ook hier aan de buitenrand krijg je geen rechte lijn in de hand. En zoals je kunt zien, de duim zit in ietsje anders vast aan de handwortelbeentjes dan de overige vingers, waardoor de duim een aparte beweging heeft. Dan heb je ook nog spieren in de hand natuurlijk. Hier heb je er een paar die naar de duim toe lopen. Hier heb je spieren die naar de pink toe lopen. Deze kan je zeer goed waarnemen hier in je hand zelf. Je moet maar eens zien. En dan heb je hier nog spieren die naar de 3 resterende vingers toe lopen. Dit was dus een heel summiere uitleg wat er onder de huid zit qua spieren en beentjes. Ben je heel erg geïnteresseerd in anatomie van het lichaam, wat je soms nodig hebt om het lichaam goed te kunnen tekenen? Er bestaan heel veel boeken. Dit zijn er hier een paar van. Dit zijn hier Anatomy Lessons from the Great Masters. Bijvoorbeeld, dit is een tekening van Pietro Facchini. En je ziet, er staat hier A, C, B, F, G, E, D. En hier leggen ze dan uit wat je uiteindelijk ziet in deze tekening. Dus het is echt wel heel interessant om eens door te nemen. Zo ook hier bij deze voet. Dit is getekend door ene Domenichino, denk ik. En hier zie je opnieuw die lettertjes staan. En hier wordt opnieuw uitgelegd wat je nu ziet. Dus is best interessant om eens door te nemen. Hier de uitleg van de rug. Welke spieren daar allemaal te zien zijn tijdens het tekenen. Dit is er hier in eentje van Michelangelo Buonarroti. Dus ja, als bonus krijg je ook natuurlijk deze prachtige tekeningen te zien van de grote meesters. Echt wel een aanrader. Dan heb je ook nog Drawing Lessons from the Great Masters. En hier geven ze een beetje uitleg over de tekeningen, niet heel specifiek naar anatomie toe. Dus surface anatomy of the shoulder region and the head. Dus is opnieuw hier een tekening van Leonardo da Vinci. Dit is er eentje van Tintoretto. Ja, ze geven dus een bepaalde uitleg van
hoe je dit werk nu kunt interpreteren. Dus ook best interessant. Hier zijn de illustrations. Geven tekeningen van het geraamte. Hier van de been, of het been, de voet. Enzovoort. En dan heb ik nog één iets. En dit is hier gewoon een Nederlandstalig boek van Librero. Anatomie tekenen, praktische gids voor het tekenen van het menselijk lichaam. En natuurlijk, dit gaat opnieuw over het geraamte, over de spieren enzovoort. Hoe je een oog kunt tekenen, hoe dit juist in elkaar zit. Over gezichtsuitdrukkingen enzovoort. Dus als het jullie interesseert, is het zeer interessant om eens een boek bij de hand te nemen en het eens door te nemen. Oké, laten we tekenen. Hoe ga je nu te werk om handen te leren tekenen? Wel, je kan dit op verschillende manieren doen. Bijvoorbeeld door je hand gewoon op je blad papier te leggen en deze op die manier te gaan tekenen. Heel efficiënt, want je kan natuurlijk je hand in verschillende posities gaan brengen. Wens je dit niet te doen, kan je eventueel een foto maken van je hand en de hand op die manier gaan tekenen. Wens je dit ook niet te doen, kan je eventueel handen of foto's van handen vanuit het internet gaan tekenen. Een zeer goede website is daarvoor Pixabay. Daar staan rechtenvrije foto's op die je kan tekenen. Wens je dit allemaal niet te doen, dan is er nog een andere manier en dat is het kopiëren van meestertekeningen. Ik toonde jullie dit boek reeds eerder in deze video, Anatomy Lessons from the Great Masters. Als ik dit hier nu opensla, dan heb je een gans hoofdstuk over handen. Wat ze dus getekend hebben. Dus zeer mooie handenstudies. En deze kan je kopiëren als je dat wenst. Ik heb er hier eentje klaargemaakt, want het is niet zo evident om dit boek hier te lezen. Mede omdat alles natuurlijk in het Engels is. Je krijgt hier lettertjes, dus je hebt hier een contour van deze hand. En daarop hebben ze letters geplaatst. Dus A, B. Als je dan hier kijkt naar de A en de B, dan zie je dat de A hier de radius is of de ellepijp. En dat de B de ulna of het spaakbeen is. En je ziet hier een verhevenheid. En natuurlijk kan je gaan zien naar je eigen handen en armen. Wat je nu juist ziet hier op deze tekening. Dus daarvoor vind ik het wel heel interessant. Hier heeft hij een volledige schaduw aangebracht. En hij volgt ook de vorm van de hand. Hier heeft hij aangeduid de pees die naar de wijsvinger loopt. En dit heeft hij gedaan door verticale streepjes te plaatsen.
Dus als je kijkt naar je eigen hand, dan heb je hier een vlak en dan heb je hier een vlak. Hier krijg je dus een hoek. Hier is licht en hier is schaduw. Dus hij heeft heel dat gebied ingeschaduwd. Dan geeft hij bijvoorbeeld aan hier met de E dat dit een uitsteeksel is van het spaakbeen. Wat zeggen ze daar bijvoorbeeld over? This landmark is on a line with the most prominent third metacarpal. Dus een landmark is een herkenningspunt. Dus je kan dit ook gaan vinden op je eigen arm. En het zit in lijn met het middenhandsbeentje van de middenvingers. Dus dit ligt op één lijn. Dus er is heel wat anatomie verweven in deze tekening van een hand. Moet je dit nu allemaal kennen en weten? Nee. Maar mijn ervaring leert mij dat hoe meer ik weet, hoe meer ik zie. Want dan weet je waar je naar moet gaan kijken, waar je naar moet gaan zoeken. Zo uitgebreid moet het nu ook niet zijn, maar ik denk dat ja, een basis aan anatomie van wat je tekent je echt wel kan helpen in het tekenen van het menselijk lichaam. Wat zie je dan ook nog in deze tekening? Dat is dat hij hier 4 maal dezelfde hand gaat gaan tekenen. Hij studeert ook de grip van een soort bolvorm. Dus dat zie je hier, dat zie je hier ook, dat zie je hier ook. Dus hij gaat echt zijn vorm gaan bestuderen, alvorens het grote werk te gaan doen, te gaan schilderen. Ik denk dat dit een voorstudie is van een schilderij. Je ziet hier ook deze figuur en hij doet dit ook met de benen. Dus hij gaat telkens malen dezelfde stand van de benen gaan tekenen. Om heel goed te bestuderen van hoe zit dat nu echt in elkaar. Dus we kunnen daar iets van leren. Want wij moderne mensen, we zijn nogal gehaast. En we tekenen het 1 keer en dan denken we oké, we kennen dat. En that's it. Maar als je naar grote meesters gaat kijken, dan zie je dat zij echt wel bepaalde vormen heel diep gaan bestuderen. Dit zie je ook hier in deze tekening. Dit is een tekening van Federico Barocci. Zit in het museum van Berlijn. En je ziet, hij gaat telkens malen deze arm gaan tekenen en de hand. Dus om echt te weten van hoe zit die grip van de hand nu in elkaar, gaat dit ook eens op een andere manier gaan bekijken. En dan heb je hier nog eentje van Albrecht Dürer. Zit in het British Museum in Londen. Dus ook hier gaat hij telkens malen dezezelfde hand gaan tekenen. Ziezo, beste mensen, werk aan de winkel. Volgende week zien jullie mij tekenen van handen. Ik hoop jullie daar terug te zien. Tot dan. Dag.